jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Ik krijg jou het een naai bed. Als Cornelia even voort is, zet ik het zelfs in elkaar en ga er dan lekker op spring. Maar dat gaat net helemaal goed. Ja. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krulint heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Een naai bed. Tomke, Romke en Cornelia gaan naar de winkel west. Een hele grutte winkel. Daar had ze een naai bed van Tomke kocht. Dat grutte bed kon Cornelia net meenemen. Het zal mij een bus gebracht worden. Op een dag werd er op de bel drukt. Ik zie wel water bij de deur is. Janne Joe en Romke stogen achter Tomke aan. Bij de deur zit een vreemde man met een papier in de hand. Oh, goeie. Ik zou het naar je bed van Tomke brengen. Cornelia! Mijn nieuwe bed is. Wat? Mijn nieuwe bed is. Cornelia komt ek bij de deur. Oh, mooi zo. Zet maar in de gongdel. De man sjouwt een grote doos de gong in. En een matras in een plastic poeder. Cornelia betelt het en dan gaat de man weer voort. Oh, goeie. Gauw de doos uitpakken, Cornelia. Oh, ik had er zo'n zin om in mijn eigen bed te sliepen. Zit die bed in zo'n lietse dozen? Dat past toch nooit? Nee. Cornelia sjouwt de dozen en een matras naar Tomkes in Kjemmeke. Met een mesje snijdt ze de dozen iepen. Er komen grutte planken uit. Een ijzeren ding, een rollen met smelle latjes en een poetsje met schroeven. Het bed is stikken. Nou, wat een stom bed. In de winkel wie het volle mooier. We moeten het eerst nog in elkaar zetten, Tomke. Het komt echt wel goed, hè? Ja? Cornelia krijgt een planken. En nog een planken. Ze pakt de fjouwe poorten en beschut het poetsje met vreemde ijzeren ding. Tussen fjouwe poorten moeten onder het bed. Maar wat bent deze ijzeren dingen nou eens voor? Er zit een briefje bij. Misschien stiet er wel op hoe het mat. Oh, dat is mooi. Even sjen. Eerst de planken del zetten. En dan die ijzeren dingen erom. Maar ik die schroeven erin draaien, Cornelia? Even wachtje, Tomke. Ik moet eerst even naar het huis kijken. Maar het is zo nodig. Het wordt lang voordat Cornelia waarom komt. Tomke beschut het briefje. Nou, ik kan het bed zelfs wel in elkaar zetten. Zal ik die helpen? Ik help dus heid. Ik vaak mij het timmer in. Ja, oké. Tomke beschut het briefje. Oh, ik snap het al. Die ijzeren ding, die mat in de hoeken. En dan de schroeven erom. Tomke en Janne Joe draaien de schroeven erin. Ja. Het gaat net zo makkelijk. Tomke en Janne Joe worden er wurg van. Nou, wist je, je schroef is wel genoeg, ja? Die oren die hoeden net in. Zo. Nou met de latjes erop. Ze helje het plastic om een latje rollen bij. Dat lezen ze op het bed. Cornelia komt de kamer in. Huh? Hij hem zelfs het bed in elkaar zetten. Ja, makkelijk. Hij verstopt het poetsje met de schroeven achter de reg. Cornelia hoeft net te weten dat ze een hele protte schroeven oerhouden ha. Mooi. Dan kan nou de lattenbruim erop. En daarna kan de matras erop. Hoe gauw is het bed klaar? Van de middag dan lees ik het lekken en het dekbed er wel op, want dat hing het nou nog onder line. Ik moest het eerst even uitwasken. Cornelia gaat naar onderen. Oké, hoi.
Tomke leidt het poetsje met de schroeven op een vlier en gaat op zijn nieuwe bed lezen. Wow, mijn nieuwe bed lijkt lekker, Janne-Joe. Het lijkt het wel een trampoline. Zo zonder kersen en dekbed. Ja! Oh ja! Zal ik er eens op springen? Ja! Tomke gaat op een matras staan. Hij springt voorzichtig op een del. Oh, dit is mooi. Nou heb ik een nieuw bed en een nieuwe trampoline. Maar ik er eens op. Ik vind springen echt leuk. De kinderen al jij wel op. 8 voetjes springen op het nieuwe bed van Tomke. 12 van Janne-Joe, 4 van Romke en 12 van Tomke. Shut us, hey, ik spring ik in. Nou, dat kijk ik mooi, hè? Ze springen heger en heger, wilder en wilder. Ze haast zo willen, ze jaren net dat het bed kreeg. Eerst een beetje, dan voelen. Ze sjoggen net dat de planken beginnen te wiebelen. En in één is het krak. De planken vallen uit elkaar. De matras zakken naar onderen. Tomke, Romke en Janne-Joe rollen oer elkaar heen. Die voelt. Mijn holle doet zeer. Help, je vlees op mijn buik. Cornelia komt bij de trap opstomen. Wat is dit je van leven? Wat toch in je maljaar? Dan shot ze het stikkende bed. De goelende been. Is het bed nou al stikken? Hoe kan dat? Tomke het wat neer te sissen. Maar dan shot Cornelia het poetsje met schroeven. Wat toch die schroeven hier? Oh. Inien begrijpt Cornelia hoe het kan dat het bed in elkaar zakken is. Er zitten viesten te meer schroeven in. Dan is het ommers net sterk. Cornelia krijgt de matras. Ze draait de kromme schroeven uit de planken en dan zet ze alles weer opnieuw in waar. Er binnen een paar schroeven te min, maar lokkig gaat ze zelfs nog een peer in het hok. Zo, het bed is klaar. Zal ik er nou net wetteren, Cornelia? Nee, ja, het zit stevig in elkaar. Kijk dat het jet. Zullen we er nou eens springen, Tomke en Janne-Joe? Springen? Ja, dat wil ik net leiden, ja. Dat had toch immer op een trampoline in de buitenstuin. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De dozen. De dozen. De dozen. De dozen. Eén. Kan nu weer stappen. 2. 3. De doos is handig. Dat kan heel wat zien. Is zelfs een doos dat ik in verdween. Ja. Pier wil het Joske net langer ha. Daarom gaat de wennijvrouw Hek om de Joskes weer om te ruilen. Hey, dat is nou net, hè, Romke? Nou, hoi. Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Weer een krek leek als een oor. Maar toch had
juist. Heel speciaal. Fratsen, fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, fratsen, elke rij, kom maar mooi. Het jaske naar vrouw Hek. Pier had van vrouw Hek het jaske van 2 keer kregen. Maar dat jaske oon kan er alles 2 keer zo goed. Maar Pier wil het net langer ha. Joet brengt er het jaske waarom naar vrouw Hek. En Marieke giet mij en mij. Ik je net maar naar binnen. Ik wacht hier wel. Het was net. Ik won het. Ik vind het zo raar meisje. En het is toch net normaal, zei Joske. Ze kan toveren, je. Misschien is het wel een heks. Bist bang? Een beetje wel, ja. Als het net lang bleef, hè? Oors was kocht ik, Paken. ja, pakken, ja. Pakken kennen wel, die vrouw Hek. Als net gauw weer omkomst, hel ik paken op. Goed? Goed. Bloei je maar steen. Ik ging achterom. Pier rint terug het hege gas om het huisje van vrouw Hek heen. Krekt als de oren keer toen ze je weer zitten de gedienden dicht. Ek achter hoes. Het liek het wel of vrouw Hek net thuis is. Voorzichtig viel Pier naar achter door. Op slot. Hij krijgt er geen beweging in. Hij klopt het een paar keer op het ruitje in de door. Maar het bleef stil in de hoes. Pier sjocht om hem heen. Ek in de tuin een teken van leven. Hij rent om het hoes heen. Tussen de brandnettels en de stiepelstrog, waarom naar het hekje dat Marieke op hem wachtte. Maar hij sjocht geen Marieke. Marieke? Marieke? Bist je hier? Marieke? Oh, beestje. Bist al wel thuis? Marieke? Marieke? Marieke! Kist haar net fien, hè? Ik zie jou net zien. Is dat Famke er net meer? Nou, ze zo hier op mijn wachtje. Je krijgt Lien wisselen nog. Oh, Kreklien. Dat is vreemd. Ja, ik wie bij jou onder de door, maar de door zie je dicht. Oh, maar dat wist toch wel. Die door die zit altijd dicht. Ik zou het jaske weer ombrengen. Het jaske van 2 keer. Ja, Ja, dat wist ik wel. Doe haast het oeral verbroekt, hè? Ik voor onnozele dingen. En dat is net goed. Maar goed, kom er maar even in, ja. Ik ga die eigen jaske al kleer lezen. Kom maar. De kist mij wel vertrouwen, no. Pier rint achter vrouw Hekhoorn naar de achterdoor. Hij sjocht nog een paar keer achterom, maar hij sjocht geen spoor van Marieke. Hij moet zien dat er hier gauw bij komt. Ze stiet Marieke hier maar paken. Ja, ga maar even lekker zitten. Was toch misschien een glasje drinken? nou, ik mag dadelijk weer voort. Hier is het jaske weer. Het is al wat smarig worden. Het had een keer in de sleetlijn. Ja, dat weet ik. Moest mij niet te vertellen, Jer. Het wie net zo'n heel goed idee, hè? Wat bedoel je al? Nou, zo'n jaske van 2 keer. Het jouwt meer ellende als willen, of net? Ja. Maar aan de andere kant, wie het echt wel goed. Nou hast er een soort van leerd. En dat Famke ek, of net? Ja. Was net wat drinken? Nee. Nee? Zelfs witte. Sjoch, hier is die eigen jaske weer. Neem het maar mooi naar dat Famke. Ja, maar ze is er net. Oh, jawel, Jer. Ze stiet je verhoes op die te wachten als skoften. Toch ga de groeten. Jim komen maar eens wennen. Pier verneemt net eerst dat de stutsen weer terug de brandnettels en het vel iepen hellet onder de stiekels. Zo hastig draaft het door de tuin waarom naar het leentje om te zien of Marieke er is. En daar stiet ze. Als wie er neer bad. Hé,
Waar wie is toen eens? Ik, hè? Hoesa? Ik had je net bij West. Ja, maar 4 minuten lint, stiet je net? Ik had je net bij West. Hast u dus dan net jongen? Vrouw Hek, mij, de kat. Wij winnen hier al eerder. Nee, ik had niet zoen. Ja, ik ga nog om die roepen. Hast dat er net jet? Nee. Kom, ik wil je wijpier. Dan praat we aan nuver. Krijg ons de oren kerels bij die vrouw waar je kamst. Het doogt je net, Pier. Ik wil je wij en ik kom je nooit weg. Kom nou. Vreemd. Hast die een oude Joske wel weer waarom? Ja, gelukkig al. Maar ik loop het net weer aan. Ik breng het voort naar de container. Pff, wat een nuver apparaat. Die container? Nee, dat meisje. Die vrouw Hek. Of vrouw Heks. Ja, vrouw Heks. Ze is dat maar. Ja. Hoi. Ja. De cavia. De cavia. De cavia. De cavia. We hakken cavia's. Ze jitten Sjurk en Sjaan. Als ze honger hebben, maar ik ze eten, Jaan. Ja. Paprika, komkommer, wortel, paprika, komkommer. En als ze honger hebben, mooi, ik zie het in jou. Wij hadden dus cavia's, cavia's. Wij hadden dus cavia's. Ze eten chip en sjaam. En als ze honger hebben, appel, boerenkool en divi. En als ze honger hebben, mooi, ik zie het in jou. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.